Nederlands mozaïek. Onze moppetapper gaat verder waar hij is gebleven. Kees, ga je gang. Oké, die vrouw had bij Hubo in Nederland had ze een linnenkast besteld. Doe het jezelf. Kon je zelf van elkaar zetten. Handleiding daarbij. Zij komt ermee thuis naar de slaapkamer. Ze leest die handleiding door. Je hebt maar 1 schroevendraaier nodig. En ze zet die kast in elkaar. En ze was helemaal blij. De kast die staat. Rijdt de tram langs. En door het geschut dondert de kast in elkaar. Dus zij opnieuw begonnen. Handleiding weer gelezen. Kast in elkaar. Tram komt langs. Dondert die kast weer in elkaar. Zij belt die zaak op. En ze zegt zo en zo. Dat en dat is niet goed. De zaak die zegt, meneer, wij sturen een monteur. En u krijgt het allemaal goed, niks aan de hand. Maar de monteur die gaat... Dus die man die is daar bezig, heeft die kast in elkaar gezet. En deurtjes open en dicht, sluit allemaal keurig. En zij zegt, u mevrouw, zo moet het. Rijdt de tram langs, dondert die hele kast in elkaar. Dat die monteur die zegt, ja, dit is helemaal niet goed. Hij zegt, ik weet het goed gemaakt. Ik zet die kast weer in elkaar. Dan ga ik in die kast staan. Dan doet u de deuren dicht. En dan ga ik in die kast kijken, dat als de tram langskomt, wat er fout gedaan is. Dus zo gebeurt, zo gedaan. Die man die staat in de kast. Op dat moment komt haar echtgenoot thuis. En die ziet die linnenkast staan. Die zegt, godschatje, dat heb je keurig gedaan. En die loopt dus naar die kast, doet de deur open, ziet die man daar staan. En die zegt, meneer, wat doet u hier? Hij zegt, nou meneer, u zou het niet willen geloven, maar ik sta hier op de tram te wachten. Weet u een betere? We komen graag langs met de camera om uw grap vast te leggen. Hartelijk dank voor uw aandacht. Ik zie u volgende week graag weer bij een nieuw Nederlands mozaïek.